Ben ik mooi? Ik ben wel heel lekker zacht. Ik denk, ik laat je me even een lietse glimpsje, want ik denk net dat je hem hierop uitmaakt je wat het is. Oh nee, ik zit net in dit pak trouwens, ja. Jelke krijgt het pak hoor. Maar Jelke en ik skillen net zijn volk wel lang, dus ik post hem even. Maar wat zou Jelke worden? Let het even hieronder wit als tekst, dat is het wist. Oh jongens, is alles weer klets worden, hè? Zak lukt het weer net om in de tuin. Jongens. We zoeken samen de bestrating en het gessen hier dwaan. Maar wat de tuin is, het vlakken mijn kraan. Maar ja, zak hebben we er net goed bij. En wie haast droeg, en dan krijgen we weer ruim. Ik hoop al dat het van het zomer aan klaar is, maar dat heel wat voor het niet eerder. Nou jongens, en als we dan net genoeg projecten Ilse die ben dwaan met de boot, alles op naar omklaaien en alles schilderen en verven. Nou, we zijn natuurlijk ook nog dwaan met de boot van die scheid en mem. We zijn met de tuin dwaan, de versierde wijn. Dat is valt me allemaal graag, maar we zijn met heel volle dingen tegelijk bezig. Maar voor mij is al, dus het maakt het denk ik wel weer gezellig.